Ay, dasam wolno ako ma-champion to wiesz. Kami laki wiosani. Di beto diskawak like dati mo ini. Apyarawi. Ay, we kan dat no wies. Goeienaand. Vrouw en toe ben nog op zijn moos. Ay, Becky, ik lang yan bakhan kasi. Sukit op 12 van die. Op voorspel op 12 van die. Ay, en vrouw, dit nog wat gezegd. Kan je gewoon weer voor me zeggen wat dat ik gezegd heb? Ik was wachten voor die semifinale, maar die gaat klaar in de finale. Ik zei nog juist de girlfriend. Die zelf van mijn toekomst strijdt. Als ik zeg, hoe het dan wint, dan gebeurt. En niemand die goed wil maken als een simpel is. Kom staan, je altijd van mij strijdt. Ik zei, Polen ze maar niet, man. De likke girlfriend. Ik zoek net met bloemen. En als die laatste keer met jullie mee gaat strijden. Yo, girlfriend. En wat is nou weer? Smaak een beetje Mountain Mall toe gaan, man. Ik zal mijn liefde doen, smaak een beetje af zo. Van die Polen, mami. Mama, wiwi. We zijn thuis. Als ze wennen. Oei, die zei dan. Niet wat ik zei, niet. Het man heeft mij gaven. Waarvoor waren jij? Ik nog hier mee. Ik denk je lag zo lekker. Ik zeg jou nou vooral mee. Als je in mijn huis komt. Of als je mijn oor gaat zien. Maak je zaak waar het is. In de oren, we zijn thuis spelen. Dan voer je mij. Polen champion. Dan ik. We zijn thuis. Als tijd, mami. Hij vrouw, nu op. Heel lekker is moe van je lach. Jij hebt mij respecteerd. Ze zijn wennen. Ik dan met mij weer trots maken. Heb je nou weer? Oké, wennen. Zien we dan. We zijn thuis. Die gemeenschap, die boy. Die Polen mami is bij trots op je. Jullie gaan nog bij je wachten als boy. Doe mij altijd wat ik zeg. En ik is die man van waarde. Believe me or not, van nou af. En alle kleinspelletjes gaan slaan. Maar die bent die heeft me schouwen. We zijn thuis. Ik is trots op jullie boy. Jullie gaan dit nog weer doen om champions te worden. Maar ik is uit Koea. Nou kan ik hem lekker vasthouden van town als ik champion. Zero but sundown. Ay, ay, ay. No, no.